Als je aan Friesland denkt, dan denk je ook aan het boerenland. En we zijn hier te gast op de plaats van boer Wubbo de Jong. En het is tijd om de kei te melken. En ik zal hem daarbij helpen, together met de Canadese ijshockeyers van de Flyers, Jamie Visser en Mike Nation. Have you ever been to a farm before, guys? No, never. No, the first time. First time. So, but the Frisian word for farm is pleats or boerkerij. Plates? Borkerij. This is the farmer, Wubbo de Jong. But before we can start, it was his birthday yesterday. Oh, happy birthday, sir. Thank you. No, you say lokwenske. Lekker wenske. Maar we moeten opzetten, want het is al jouw vervelend geweest. En dan moeten we melken en we moeten eerst de kei nog ophalen. I Dus, don't understand it. opzetten. Let's go milk some cows, Wes. We can milk the cows, but not in this close. So you put on an overall and lasers. Lasers? De boer is troef. De ene keer geen klatjes en de andere keer geen stroef. We have to bring the cows from het lawn. Het land? Het lawn. Het lawn. Without a D. Het land. Look at that thing, guys. That's huge. Dit is dan de melkput waar we melk de cows. De melkput? Als de sjenda da. De kool van Zonnemaan. De kool van Zonnemaan had weer een burg in het jaar. Yeah. You ever touched so many tits and half an hour or not? Oh no. Milk is malken in Frisian. And the other is het jaar. Het jaar. Zo de melk komt uit het jaar. Yeah. Oh man, what's this? Sex, man. Nou, lekker jongens, hey. I'm happy that wasn't me. In English we say one cow and two cows, but here it is. Eén ko, twee kei. Eén ko, twee koos? Nee, nee. Eén cow, twee kai. Dat is een live culture. Okay guys, we have to feed now the little cows and you call it kjellebuane. Yellow one. Okay guys, here's your reward for helping the farmer today. A nice glass of pure milk. Eén, twee, drie. Super. No, it's not soup, it's malken. Close.